Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dit is het Extra Journaal. We hebben voor u het laatste nieuws op een rijtje gezet. Mijn naam is Kim Hendriksen en ik vervang Oscar deze maand. We beginnen met het nieuws dat vanmorgen een man is aangevallen in Pescadera door een groep honden. Een wandelaar is woensdagochtend vroeg door een groep honden aangevallen op Pescadera. Hij liep ernstige verwondingen op en is per ambulance naar het ziekenhuis vervoerd voor medische behandeling. De politie moest ter plekke komen om hulp te bieden en schoot een van de honden dood. Ook vroeg de politie om assistentie om de andere honden op te laten pakken. Het zou gaan om agressieve pitbullachtige honden die los aan het lopen waren. Barrio di Rif eist een definitieve uitspraak over het verkoop van de overheidswoningen. De bewoners van het Rifgebied eisen een definitieve beslissing van de regering over de verkoop van overheidswoningen. Maruska Manuel, voorzitter van Fundación Rif, heeft een brief gestuurd naar premier Gilmar Pisas en de voorzitter van het parlement, waarin ze klaagt over het gebrek aan respons op hun eerdere zorgen. De bewoners protesteerden in juni 2022 tegen een overeenkomst tussen Fundación Cas Popular en HDNM over de verkoop van woningen in Rif, maar hebben sindsdien geen antwoord ontvangen. Fundación Rif benadrukt het belang van duidelijkheid en respect voor de bewoners en vraagt de overheid om actie te ondernemen. De moordzaak op de Cocoman is nog niet klaar om in de rechtbank voor te komen. Het proces over de moord op de bekende Cocoman zal op maandag 17 juli opnieuw pro forma behandeld worden door de rechtbank van eerste aanleg. Dit komt doordat het dossier nog niet volledig is afgerond. De verdachte SMEG, een 23-jarige man geboren in Nederland, wordt beschuldigd van de moord op Jardino Jesus Hesset, ook wel bekend als de Cocoman, die op donderdag 4 april 2024 werd neergeschoten in de Pampanostraat in Maripompón. Kort na het incident gaf de verdachte zichzelf aan bij de politie, vergezeld door zijn advocaat. De zaak, die het tweede moordgeval van het jaar op Curaçao betreft, zal naar verwachting in november worden behandeld als het dossier tegen die tijd compleet is. De Zijne Majesteiten Groningen heeft opnieuw drugs onderschept. Het Nederlandse marineschip Zijne Majesteit Groningen heeft voor de 6e keer sinds april een drugstransport onderschept in de Caribische Zee. In de nacht van 25 op 26 juni stopte het patrouilleschip een snelle drugsboot met 8 opvarenden aan boord, waarbij 228 kilogram cocaïne in beslag werd genomen. De onderschepping, ondersteund door een Dash 8 patrouillevliegtuig, een Amerikaanse kustwachthelikopter en 2 Frisk onderscheppingsvaartuigen, werd vandaag bekendgemaakt. De smokkelaars en de drugs zijn overgedragen aan de Amerikaanse kustwacht. De eerste Tula-beurs is uitgereikt. Het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap in Nederland heeft de eerste Tula-beurs toegekend ter waarde van €10.000 in het kader van 160 jaar afschaffing van de slavernij en de herdenking van Tula. De beurs is specifiek bedoeld voor studenten die een tweedegraads lerarenopleiding willen volgen en dient als compensatie voor studiefinanciering via DUO. Liam Mouassam van het Radulfus College werd geselecteerd na een grondige evaluatie en zal de beurs ontvangen. De Stichting Studiefinanciering Curaçao zal het fonds beheren. En dan Sherandy Martina gaat toch naar de Olympische Spelen. Sherandy Martina kan zijn afscheidsjaar afsluiten met een 6e deelname aan de Olympische Spelen. De Nederlandse sprinters behielden de 16e plaats op de wereldranglijst nadat de tijd van 38,19 van Botswana ongeldig werd verklaard door de World Athletics vanwege het gebruik van een niet gecertificeerd startpistool. Nederland kwalificeerde zich daardoor met een tijd van 38,30 voor de Olympische Spelen in Parijs. Martina toonde zich zondag al optimistisch na zijn laatste individuele race bij de FBK Games, maar moest nog wachten op de officiële bevestiging. De Olympische Spelen beginnen op 26 juli. En dan gaan we even door naar een korte break.
Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. Dan zijn we nu bij u terug met het internationaal nieuws. We beginnen op Bonaire. Daar is de geldigheidsduur van de bezoekersbelasting verlengd. De Bonaireaanse overheid heeft de geldigheidsduur van de QR-code van de bezoekersbelasting verlengd naar 30 dagen vanaf de eerste scan bij aankomst. Gedurende deze periode kunnen bezoekers zonder extra kosten terugkeren naar Bonaire na het reizen naar andere bestemmingen. Betaling van de belasting kan vanaf 7 dagen voor de reis met een creditcard worden gedaan, waarbij een QR-code via e-mail wordt verzonden. Deze moet bij aankomst worden gescand. Contante betalingen worden niet geaccepteerd. Bezoekers worden aangemoedigd om vooraf te betalen via de officiële website voor een soepelere toegang tot het eiland. En dan de Nederlandse en Amerikaanse mariniers ronden samen een duikoefening af. Deze jaarlijkse duiktraining maakt deel uit van een uitwisselingsprogramma met het op Aruba gelegerde Marine Squadron Carib. Tijdens de training werkten de Amerikaanse en Nederlandse mariniers samen en richten ze zich op tactische duikvaardigheden met een rebreather. Zowel een niet gevormd team als een ervaren duikteam namen deel aan de training. Naast de Caribbean Coastal Warrior oefening trainen de marinekorpsen ook jaarlijks samen tijdens de Caribbean Urban Warrior oefening in North Carolina. De duiktraining duurde van 17 mei tot 7 juni. En dat was het weer voor vandaag. Wij zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Tot dan!